ik ben aan het gravesteen, net restaureren, maar vaarlijk ja, opknappen. Die steen, daar zijn al heel wat verwaarloosde stenen. En ik ben eens maar hier begonnen wat op te knappen. En het is zo aardig werk. Dat dan doe je nog eens in en doe je nog eens in. En dan jonker liet nou, dan denk ik, nou heb ik al een kwaad dient. En dan begin ik alles te rekenen. Ik denk dat ik nou eens 2 jaar verder ben en ik ben daar op het eind. Dat ik nou eens om 14 dagen dan zie je een dag. En dat is leuk werk, want als je hier zit, hier op die begraafplaats, op dit prachtige historische plakje, dan ben je helemaal ontrokken van het jachtige leven. En als een mens dat rest komen, dan moet hij hier zitten gaan. Ik vind het hier geweldig. Je praat ik wel eens, Tjouwend. Och ja, dat zei ze ook. Ik ben zo rustig, ben ik uiteindelijk. Ik ben uiteindelijk wel wat een druk mandje, hè. Ik ben overal wel mee bezig. Niks doen, dat staat net in mijn boek, daarom ben ik erg mee bezig. En dan kom je ook het woord rustplaats zien, want het staat hier ook op, rustplaats van onze geliefde man en vader. Ik denk, ja, dit is voor mij nooit al een rustplaats. Dan ben ik naar die idee.